Alles in Weidum draait goed om de keertserij. En waar jurre je dat nog? Een vastzitter die het persoonlijk de beziekers welkom jit. Ja, gefeliciteerd jongen. Dankjewel. Dankjewel. In dit geval ben er een hoop mensen die mij de hooi aan willen. Vanwege het leedje wat ik maandag gekregen heb. Dus ja, dan door het wordt wat langer, dan heeft iedereen bij de hooi. Jan Suijerveld kreeg een lintje van zijn verdiensten van het keertsen. Maar de weekend die haar eremetaal kwijtrekken. Afke Hielkema woon al verkeerde PC en houdt er mij op. Joet leveren ze definitief haar koningstitel in. Iets onderteken en iets hangerke. Nou, hoe viel het om je nou aan de kant te staan? Ja, je vindt de meesten dan wel dat je altijd bij wint en dat is, het is wel goed zo. Ik vind het ook wel mooi om het nou samen een keer te beschen. Vanzelfs langs de kant meer leefhavers van het vrouwelijk keertsen. Dan kom ik wel voor alle dames, hè? Ja, we letten meer op de vrouwen dan op de keertsen. Nu liet je me een hele fanatiek in, een boekje erbij, pen erbij. Ja, dat maakt ik. Je moet erbij wezen. Ja. Ja, dat... En hoe zit het met de kwaliteit van de keertsers? Maar dat ligt goed. Ja, dat ligt werkelijk goed. Een mooie dag, onder een volkbreuk komt en de wedstrijd stillijn wordt. Dan de born maar even in. Als je on het keersveld wen je, dan zit je goed. Zo niet je sissen. Dan zit je op eerste rang hier, maar er zit van alles voor. Ja, dat hebben wij hier altijd. Altijd grote auto's ervoor. Maar één route hebben we vrij, want ik heb kenners die kunnen eigenlijk meer rennen. En die zit nog mooi te zien. Het is een aanloophuis hier. Ja. Al je kennissen die komen hier al hier Sandai bij Tetty. En die sap eten en ballen. Ja, heel gezellig. Dan is de rijbui voorbij en kan de wedstrijd wel los.